Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Oh, lieve Mathilde, wer hast du wert? Oh, lieve Mathilde, oh, lieve Mathilde, wer hast du wert? Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie hebben mij een bijzondere gast onder de tafel voor het Omroep Friesland Café. Ze is al heel lang jongeres. Een product jazz, maar ik wil ook een soort van muziek. Dat had ze in ieder geval wel aardig onder de knibbel. Reden we om eens een keer maar hebben te praten. Het is een prachtig verhaal. Ik had toen Ellie mee. En met er ook bij, ze is FD. FD. Ja, maar die artiest is een beetje Ellie mee, denk ik. Hè? Ellie mee, ja, dat zeggen ze wel. Ja, Ja, ik welkom. doe trouwens nou wel heel erg Fries, maar sorry dat ik het in het Nederlands doe. Nee, is dat dus oké? net. Nee. Is dat oké? Ja. Oké, Nee, we zijn in een tweetalige provincie. best, ja. Ja. Is het Nederlands of Liewalders? Wat praat daar? Ja, dat is maar net met wie ik praat. Dat is op het werk is het meestal in het Nederlands, maar ik heb soms ook wel een paar maten die ik dan tegenkom en is het hoe is het met Tanja? Wat is dat nou? Dus ja, dat is maar net. Ja. Ja. Want Hikke en Tijn hier in de straat, of net? Wat? Ja, Oh, precies, Hikke ja. en Tanja, dat is dus geboren en getogen zeker, of niet? Ja, Ja. klopt. Ja. Ja, Welke maar buurt? ja, in Heegterp, in de ghetto. Ja, Heegterp was gewoon echt onze home sweet home, zeg maar. Wilgenstraat, dat is gewoon de jeugd. Ja. Ja, mooi buurtje, prachtige tijd gehad. Ook een heel mengelmoes buurtje, dus ja, hele mooie tijd gehad. Het is Leuk. ooit de stad Utrecht, en ik bedoel natuurlijk letterlijk wel, maar Jawel. hij is ooit ergens oors wennen? Nee. En eigenlijk nog steeds in de Schieringen. Ook nog in de Berkenstraat gewoond en ook in de Schieringенbuurt. Dus eigenlijk gewoon nooit veel verder weg, zeg maar. Nee, altijd wel in een straal van 3 kilometer bij de ouders, bij de familie, bij de zusters en bij de broer vandaan. Dus nee, altijd in Leeuwarden. Ja. Toeval? Of zei dat ik hoe waar het een beetje best? Gewoon hingen ze gewoon dat liedje stadje, de buurt, nou was zoals familie misschien? Ja, dat denk ik wel. Want het werk ook. Ik werk gewoon ook eigenlijk mijn hele leven, zeg maar, ook al in Leeuwarden. Dat is dan wel soort of toeval, want dat moet je natuurlijk maar, die mazzel moet je natuurlijk maar hebben. Maar ik heb in het begin altijd gewerkt bij het Erasmusheim. Nou, dat is ook in Leeuwarden. Dat zit en nu in het MCL, ja, dat zit er eigenlijk tegenover. Dus het zit ook allemaal echt in de buurt bij elkaar. Maar ik heb wel gedacht zo van, ja, als het nou zo uit moet komen waar zou je dan nog wel kunnen wonen? Dan denk ik, ja, zoals Sneek en Harlingen, dat trekt mij ook wel hoor. Qua plekjes, qua gemütlichkeit en qua sfeer en zo. Maar het is toch een good old Leeuwarden hoor. Ja, dus zeker. een keer naar de Ronestad of Londen, ik zeg maar wat. Nee joh. Nee, tof om een keer het te zijn voor een weekend. Weekje vakantie. Machtig. Ja, dat soort sfeertjes daar weer te proeven. Heel leuk hoor, maar dan ja, na een dag of 12... Nou, dan begint het alweer, hè? Kan we die koffer weer inpakken? Zullen we een hoe? Dat is weer een hoes. Ik ben Tony Alderhoven. Ja, dat is echt zo. Ja. Geen groot avonturier dus in dat opzicht. Nou, nee, dat denk ik niet. Nee, dat is toch... Weet je, ik wist natuurlijk dat dit interview eraan zat te komen. En dan denk je toch van... Goh ja, weet je, we hebben die uitstapjes dan... Way back in the beginning. Hè, dat was ik in mijn 20e jaren, denk ik. Toen kregen wij dus wel die kans om in Hilversum, op de tv... ja, woon je daar in de buurt is dat natuurlijk ook makkelijk. Maar goed, woon je in Leeuwarden, wat maakt het uit? Het is 2 uurtjes rijden. Maar het heeft mij dan toch nooit zo getrokken dat ik dacht van... ja, dat je dan daar gewoon ook echt je werk van zou kunnen maken. Of dat je daar dan zou willen wonen om maar gewoon zo dicht mogelijk in het Mediapark zeg maar, te zitten. Ja, ik heb dat nooit zo... Dat heeft mij eigenlijk... Ik heb dat nooit gehad, zeg maar. Nee. Het is echt van, nou ja, als het vanuit hier kan... En als het hier wat in de buurt kan... maar ik kan wel doen waar ik gewoon van hou, hè, van zingen. Maar ook van werken, want ik hou ook heel erg gewoon van gewoon werken, zeg maar. Dus als dat gewoon hier in de buurt kan, ja, dat is dan wel de best of both worlds.
Wanneer Zo, begon weet je het wel. met jong eigenlijk? Ik denk dat ik ik zat toen nog op de SSG, Stedelijke Scholengemeenschap, op een HAVO. En toen, ja, het begon gewoon wel thuis, hè, zeg maar thuis. Is het met de welbekende paplepel, zeg maar. En mijn broer die speelde gitaar, mijn vader speelde gitaar en mondharmonica. En er was ook altijd muziek, stond er aan, zeg maar. Hè? Of radio's of LP's. We hadden ook bakken LP's van oud, nieuw. En John die speelde heel veel gitaar. Mijn broer, die is 1,5 jaar, 2 jaar ouder dan mij. Dus daar zong ik dan toen gewoon heel veel mee. En met mijn vader. En dat was eigenlijk altijd in de keuken. Dus ik denk dat dat echt wel vanaf ons 13, 14... Ja, dat was er gewoon altijd, zeg maar. En pas echt bij de big band. Nou, ik weet Willem van Brummelen. Dat was de vader van een vriendin van mij. Die heeft toen gezegd van kom eens mee naar de big band dan. Hè, die had een cassettebandje van mij gehoord. Dat was stiekem opgenomen, zeg maar. En toen had hij het gewoon. Hij zei ga eens mee naar de big band. We hebben een paar nummers, 3 nummers waren dat. Nou, die heeft geloof ik een jaar lopen leuren van ga nou eens mee. Maar ik durfde gewoon Welke niet. big band wie er eigenlijk? Big Band Leeuwarden. Ja, gewoon Big Band Leeuwarden. Dat was toen stond Jelle Buising, die stond er nog voor. Good old Jelle. En dat was toen. Daar ben ik gewoon ook begonnen. Big Band 73, Big Band Leeuwarden. Zit ik nu nog bij, hè? Dat is toch ook nog gewoon hilarisch. Ben ik 57? Ja, machtig. Ja, hier trouwens, Pruts, want we beginnen er nou een heel snel Ja, te beginnen. Want ik ken hier als jongeres intussen... Nou, ik guess misschien wel op naar die 50ste jubileum hier. Nou ja. Want ik kom even op een datum. Ik voel nog een stukje oerdij. En dat ging een jongetje 74. Een van de eerste opnames. Oké. Dacht ik, of net. Wist u het nog? Nee, ja, dat is... Weet je, dat is echt drama. Mijn geheugen qua jaartallen. Ja, globaal is het, hè? In 1974 legde pianist Joop Verbeke in Leeuwarden de LP Dit Volk met vocaliste Ellie Meeva. Ja, maar dat vond ik dus zo gek. Ik heb dat ook ooit eens een keer gelezen. En toen dacht ik van, dat hebben wij helemaal. We hebben sowieso niet op een LP heb ik van Nee, hem maar toen was gezongen. gewoon met Joop Verbeke spelen, Precies. optreden. Precies. Ik kwam toen bij de big band. Joop speelde daar toen piano. En toen stond Jelle Buising stond er nog voor. En eigenlijk is het dus... Ja, dat duurde gewoon weer 2 jaar voordat ik dat durfde, zeg maar. Toen zei Joop, ja, ik zie dat wel zitten om gewoon een jazz, een combo... om mij heen te formeren, zeg maar. En daar zijn we dus met een aantal muzikanten mee begonnen. Dus toen was ik denk ik ook maar in de 20. Dus dat is toen geweest. Dus die LP, wat ik daar las, dan denk ik van nee. Want het eerste echt muzikale wat we opgenomen hebben... dat is het cd'tje geworden toen bij de studio Telesound in de Breedstraat. Dus dat is toen het eerste echt geweest wat wij opgenomen hebben. Die herinner ik eens. Dus toen de studio in moest. Dus Precies. en dan zeggen ze, nou, we hadden de Telesound. recordknop nou. Ja. En wist die datum nog wel, of tenminste dat hier? Ja, nee, ik denk dan 20. Dan is het 66, 1980. Ja. Ja, slecht. Ik weet het eigenlijk inderdaad. Maar dat niet. weer op een cd dus. Ja, dat was toen op een cd. Ja. Ja, maar misschien is dat ook pas op mijn 23ste geweest. Weet je, ik weet dat zo globaal was ik toen. Ja, dat is echt super slecht. Ik weet ook heel vaak alleen maar van... Nou, daar zat ik in een goede vibe. Oh, dat was leuk. En dat was met die, dat was leuk. En wanneer was dat? Nou, het is allemaal heel globaal. Heel veel plekken of heel veel foto's. Dat ik denk, waar stonden wij dan te spelen? Ik denk van, ja, wat slecht. Maar dat weet ik dan weer niet. Wel dat ik heel veel lol had. Dat dan weer wel, weet je wel. Maar ik denk dat ik van mijn 20ste tot mijn 30ste echt zo... Ja, globaal gezien in het kwartet. Daar hebben we gewoon heel veel gespeeld. Heel veel optredens gedaan. Ja, dus, en daar heb ik allemaal heel veel geleerd. Dus dat was echt wel een hele toffe tijd om daarmee op te starten natuurlijk. En dat was dan toevallig jazz. Maar dat lag ook wel heel, heel lekker. Dat vind ik nou. Ja, wie het inderdaad toeval dat het jazz was? Nou ja, Joop was wel, zeg maar, en Karsten Groot, jazz geschoold. Maar ik bedoel, dat zat wel echt in hun repertoire, laat ik het zo zeggen. En het was natuurlijk ook wel een beetje in het verlengde van de big band. Hè? Er waren natuurlijk echt wel wat oude nummers, maar er was ook wel heel veel jazz. Maar weet je, het was dan weer niet voor mij, was het dan weer niet hele ingewikkelde bebop-achtige jazz of heel wat gewoon echt... Dat was het gelukkig niet, want dat had ik ook niet gekund trouwens hoor. Maar dit waren wel echt... Willem die leverde dan een cassettebandje, hadden we toen nog. Maar cassettebandjes aan met nummers van...
Rosemary Clooney of Sarah Vaughan. Of er stonden daar gewoon allerlei nummers op. Nou, luister er eens naar. Pik daar even uit die 20, 30 nummers. Pik daar gewoon 10 de leukste uit. En zullen we die spelen? Ja, zo ging dat eigenlijk. En dan waren het altijd wel vaak niet helemaal kapot gezongen. Maar ja, ook weer wel sommigen hoor. Ik bedoel, de Fly Me to the Moons en de zaten er ook wel bij natuurlijk. Maar ook heel veel, ja, voor mij sowieso onbekenden. Maar ja, dat bleken dan later toch ook wel weer van die pareltjes te zijn, weet je wel. Dus ja. Zo ben je, zeg maar, 40, 50 jaar verder. Ja, joh. We gaan terug aan, maar ik vind het leuk dat je er bent. Ellie May, je wordt de gast in deze aflevering van Noordwien. We gaan er al even over. We gaan eigenlijk even wat draaien, een opname van die heid. Ja, tof. Maar we zetten nu tijd met Skeffer. Ja. Friestalig noemer, maar het meeste is toch vaak in het Engels. Wat ze doggen, om het zo maar even te drukken. Ja. Waarom kies voor dit noemer of deze band? Nou, de band heeft ons gevraagd, zeg maar ons. En dan heb ik het over mijn zus Karin. En ik dan om de oes en de a's bij de band te doen. Ben je een fast band lid of wil je me een beetje vragen van het komt zo nog wat tot nu anders toe uit? nog wel. We mogen elke keer weer terugkomen. Dat we dan toch nog weer help ons uit de brand. Ja, maar beschouwen ze die als een bandlid dus? Nou ja, jawel, dat wel. Maar toch, ik bedoel, zij zijn echt wel degene die het nummer maken. Of een van de mannen, zeg maar, die het nummer maakt. En Michiel Hogeboezem, die dan met zijn Goldfingers daar gewoon echt zijn touch overheen. Ja, producer. Hè? Ja, producer. Ja, het is echt ook schitterende dingen die dan gemaakt worden. Ik vind wel echt dat hun... Kijk, het is wel wij, maar toch, dat maken zij. Ik zou dat niet zo... Dat zou ik sowieso niet kunnen. Helemaal in die end kunnen wij daar dan nog ons sausje overheen gooien met onze koortjes. En dat gaat ook vaak in samenspraak hoor, met degene die het dan gemaakt heeft of met Michiel. Dus dan, tuurlijk, dat maakt het wel ook af, zeg maar. Voor mijn gevoel ook wel echt. Wat zit je er vanaf het begin al bij? Nee. Wij zijn er pas... dat is ook zoiets van jaren. Maar ik denk een jaar of 5 geleden was er een soort van wedstrijd, prijsvragen. En dan kon je een nummer insturen. En als je die gewonnen had, dan kon je spelen in AFAS Live. Als band zijnde. En dat heeft toen Skeffer dus gewonnen. Maar toen hadden ze ons er nog niet bij. Maar ze wilden dus wel, zeg maar, het nummer wat ze dus ingestuurd hadden. En wat ze tegen horen wilden laten brengen. Gewoon even zeg maar. uitpakken. Precies. Toen dachten ze van, dit moet live ook kunnen. Nou ja, en Jos Hartenveld, de zanger, die kwam toen volgens mij met ons van... willen jullie mee dan? Nou ja, AFAS Live, zet je niet nee tegen. Hadden we nog niet op ons lijstje staan. Dus, en sindsdien zijn we er gewoon bij gebleven eigenlijk. Dus tof. Dat we iedereen dat we dit programma in ieder geval Iepen mij een noemer inderdaad van Skeffer. Ja. In dit geval wie het won een cover trouwens, maar ze had ik eigen nummers. Ja. Dus ik vond het maar even bij. Klopt. Ik neem het leven in heid. Jan. Jan F.D. Wat voor man wie dat? Het was een geweldige vader. Ja, wat een leuke vent. Wat dat betreft, hè, dat hele Heegterp tijdperk. En dat is niet omdat je dan nou... Want dat heb je dan natuurlijk ook wel. Hè, dan word je een beetje wat nauwe lul. En dan word je wat sentimenteel en nostalgisch. Mij toch? Maar ja, dat hoort erbij. Maar het was ook echt een warm gezin. Warm. Mijn vader, mijn moeder, mijn zus, mijn broer. Het was gewoon een hele mooie periode. En met mijn vader was een prachtige kerel. Een rock'n'roller met mijn moeder ook vooral inderdaad. Zij dansten daar vroeger ook veel in de Nederlanden. Maar hij was ook muzikaal. Speelde ook nog wel echt tot voor zijn dood, zeg maar. In diverse bands. Trad ook wel op. En ze hebben daar dus inderdaad dus op een gegeven moment een cd'tje volgens mij van de Golden Oldies van Leeuwarden of zo. En daar staat hij dan op inderdaad met dit lied van Chattanooga Shoeshine Boy, heet het geloof ik. Maar ja, daar hoor je wel echt inderdaad ook de man, weet je wel. Prachtig. Ja. The way he makes it pop, he ought to feel it in there, down in the air. Hippity hoppity hippity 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 hop. Well, you the business round the clock strikes 9. To get him early to feel it fine. Everybody just gets a little rise and shine. He got a great big bundle of joy. He pops the boogie woogie rack, Chattanooga Shoeshine Boy. Jan F.D. De heid van mijn gast van jou. Prachtig mooi. Ellie May. F.D. trouwens daarachter. Als je toch hoe achternaam haar. En we hadden toen muziek. Skeffer. Daar is hij een onderdeel van.
En hoe is dat om die heid zo weer rond te jaren? Ja, fantastisch. Dus is natuurlijk die hele leven al in de muziek, dus er best wel wat went. Ja, Maar ja, maar die komt ook wel vaker voorbij, hoor. Dus dat is wel weer prachtig. Ja, jongen, qua stem, dat is dus zo tof, hè? Van die opnames die je dan... we hadden vroeger toch ook nog wel regelmatig een cassette recorder gewoon aanstaan in de keuken. Dus die stem en ja, dat hoor je nog wel... Ja, ik heb dat nog wel een paar keer. Ik heb nog zo'n oud cassette recordertje, weet je wel. Dus, en dat is gewoon grappig, want dan hoor je ook de keukengeluiden en de hond die in de keuken komt, tik, tik, tik. En nou ja, dus ja, maar die komt nog wel vaak voorbij lopen. Ja. Ik vreemd me aan, wat ik al zei, jongt al heel lang. Wanneer, kun je je nog herinneren dat het serieus was? In die zin, dat stinkt, ik moet eens even nog mijn techniek werken en ik moet meer eens even nog dit werkje en ik moet eens wat meer, misschien noemen ze de hollen leren, et cetera. Ja. Zonder dat ze wel professioneel nemen, maar daar stinkt, nou is het... tussen de Skodewaren bleven voorbij. Ja. Nog een stap verder. Kun je dat nog herinneren? Hij daar een keuze van maken? Nou, dat is wel grappig eigenlijk. Want ik heb dat mij nooit zo echt zo bewust... Eigenlijk pas op latere leeftijd dat ik meer dacht... Best wat inroegel af. Ja, nou ja, zo toch wel. Maar ook die toon een beetje jaren constant... Ja, nou, dan ring je het in en ook dat een beetje. En... Ja, mijn oma zei ook van... Jij bent zo'n zondagskind. In die zin... Je hebt het geluk dan... Kijk, ik wilde het wel heel graag, hoor. Ja, dat... Hè, dus dat ergens dacht Dat wordt de basis, maar hè? later denk ik ook, van wat ook een mazzel. Hè? Had ik nou nooit... was Willem van Brummelen niet zeg maar op mijn pad gekomen. Zijn dochter zat bij mij in de klas. Was dat linkje er niet geweest? Hoe was ik daar dan ergens blijven hangen of zo? Ik kwam dan nog wel in de popbunker... Ik weet ook niet precies, maar oké, daar werd natuurlijk ook wel muziek gemaakt en zo. Maar ja, of daar nou echt een vaste band was, nee. Dus ik denk ook wel eens met terugwerkende kracht, als dat er nou niet geweest was. En er was Joop, Kaas de Groot. Dan was ik sowieso, die 10 jaar had ik niet meegemaakt. Ik hoefde niet per se, zeg maar het doorbreken of het beroemd willen worden. Of het, Waarom net? Ik weet het niet, joh. Dat gen, dat ontbreekt gewoon bij mij. Hè? Dan denk ik van, ik vind het heel knap als ik dan jongelui, die jonger als mij waren toen... Hè, dan zijn ze 16 of 17 en dan hoor je ze echt toch al van... en ik wil dit en ik wil echt dat en ik wil doorbreken en ik wil... En dan heb ik bewondering voor in die zin dat ik denk van... ik was daar op mijn 18e echt totaal niet klaar voor. Maar ook niet dat ik dat zou durven of zo, weet je wel. Dus ik weet nog wel dat ik toen dacht van... ik wil het er wel allemaal uithalen. Of ik wil het wel eens meegemaakt hebben. Dus tv vond ik echt wel heel tof. Maar dat was het dan ook wel. Dacht ik van, ik kan thuis ook zo lekker op een podium staan zingen. Hè? Als ik hier in de Prinsentuin sta en er staan mensen voor... dan doe ik dat wat ik heel graag wil. Het liefst natuurlijk, het gaat me ook echt ook om de band waar je mee speelt, zeg maar. Hè? Dus het samenspel. Maar had wel eens podiumvrees gewoon dan? Nou, nee, niet echt zo erg dat ik dacht van, nou, dit ga ik nooit weer doen. Nee, want ik kan zeggen, nou ja, ik heb ook geen carrière in de grote showbiz. Dat ik in Laren een duur hoes had, et cetera, et cetera. Maar ik viel me wel thuis op het podium. Maar sommigen gaan beide. Dat denk ik, dat hoeft voor mij ook niet. Nee, want ik wil wel... Kijk, als het er dan weer is, dan longt dat weer wel. Hè? Maar het eerste nummer, dan ga ik dood. Dan denk ik echt van, waarom? En dan in één keer voel ik dan zo van, oké, nu valt er wat van me af. Ik voel dan ook wel dat het lekker gaat. En het plezier, en dan is het klaar. En dan is het genieten geblazen. Maar dat tegen van tevoren, joh. Het is echt... Nou, ook weer. We zijn nu dus bezig met de Big Band. En misschien loop ik wat op... Nee, ik ben gewoon in het verhaal. Nou ja, anyways. Ja, de prima. Big Band die bestaat dus 50 jaar. Om dat wat groots te vieren... krijgen wij een aantal uren op het podium van de City Proms. 23 juni, Leeuwarden. En om dat dan ook wat groots aan te pakken... samen met Christina de Boer, ook zangeres... en met Karin Segers, mijn zus... en met Big Band Leeuwarden... Nou, dan mogen wij een paar uren daar staan. En dat is... Nou ja, dan ben je natuurlijk al vroeg bezig met de voorbereidingen. Nummers uitzoeken, welke gaan we doen... wie doet welk stukje, wie doet welke stem... Ja, wat choreografie, wat grappig. Maar dan zit je ook van tevoren. Dat is dus zoveel plezier en dat is al zoveel lol... Maar ook wel dat je dan denkt van... Jezus jongens, ik moet nog dit, ik moet nog dat, ik moet nog zus. Het is maar prietpraat. En op die dag zelf sta je gewoon echt van... Oh, please, laat dit goed gaan. Want je wil de mensen dan ook niet teleurstellen of whatever. En dan in één keer, dan begint het pas te lopen. Dus het eerste nummer is het eigenlijk wel dat je denkt van... Wat, jongens, please, waarom doen we dit? Shaking, shaking. En dan droge mond... Maar ja, dan is het gewoon ook te leuk als je dan eenmaal begonnen bent. Ja, dan is het natuurlijk weer... denk ik van, waarom blijft dat ook altijd, hè? Waarom gaat dat niet gewoon weg? Maar ja. Hier staat ook al toen in de tijd van Joop Verbeke, de stemmenspelers.
Maar dat is een beetje het begin Ja. van die carrière Ja, geweest, ja, denk ik. ja, hè? ja. Dat was echt Wanneer het kwam begin. Big Band en Joop van Beek. Ja, klopt. Ja, die Big Band was eerst inderdaad 2 jaar. En toen, maar ja, weet je, daar zat toen Jan Engelman. Die zong daar toen ook bij. Nou, dat was ook geweldig. En daar zag ik dan toch ook wel aan hoe chill die man, relaxed zingen. Toen dacht ik ook van, dat ga ik ook doen. Zo van, dat ga ik ook doen, net alsof. Ondertussen voel je het natuurlijk wel qua zenuwen. Maar dan had ik ook zoiets van, dat moet ik ook doen. Want anders dan zit je alleen maar 1000 doden te sterven van tevoren. Dat moet wel leuk blijven. Nou, dus daar begon het al. En toen dacht ik, toen durfde ik dus daarna wel. Hè, met het combo ook. En dat was gewoon ook wel heel leuk. Hè? En we hadden we zijn een paar keer toen op tv geweest. Ja, en daar kwam ook gewoon weer zoveel werk. Maar zoveel optredens achterweg. Dus dan rol je van het ene naar het andere. En ook echt hele leuke dingen. Ook soms gewoon behangen hoor. Ik bedoel, dan sta je gewoon ergens... couldn't care less. Ik had al zoiets van, ik sta in ieder geval gewoon lekker te zingen. Want dat is het natuurlijk wel. Hè? Het is omdat je inderdaad zin hebt gewoon om te zingen. En dat gewoon ook heel erg leuk vindt. Is dit een manier dat je hem er eigenlijk misschien wel als heel gezin is, Tien? Met die Ja. broer hetzelfde? Ja, nou, En dat- John is eigenlijk de... Kijk, ik denk dat Karin van ons drieën zeg maar nog de meeste... niet lefgozer, hoe moet je het zeggen? Dat die het meeste wel durft, ervoor gaat, zeg maar. Ik ook, maar dan... Nou ja, en John die wil het liefst, zeg maar... Nou, hoe moet je dat zeggen? Die zou het niet, zeg maar... ervoor kiezen om zelf op een podium te gaan staan. Maar als ik ergens sta te spelen en ik zeg tegen John van... Hey John, kun je nou even een derde stemmetje erbij doen? Komt hij zo bij me, zo weet je wel. Maar als hij weet dat hij volgende week wat moet doen... Dat doet hij niet. Dan denkt hij ook al van, nou nee, dan beginnen die zenuwen toch wel weer wat... Maar weet je, mijn ouders die waren ook niet zo van... doe gewoon wat je leuk vindt. Maar die waren niet zo van, je moet dit en je moet op zangles... en je moet of het conservatorium of wat dan ook. En wel jezelf ontwikkelen, wel het allerbeste uit jezelf halen. Maar ja, dat hadden wij zelf ook al heel erg, weet je. Ik ga niet onvoorbereid ergens staan spelen. Hè. Wij zijn al heel vroeg ergens mee bezig. Teksten, net wat jij ook net zei. Van, in het begin dacht je van, ik hoef geen carrière. Ik hoef niet, zeg maar echt, een camera hoeft er niet tussen te staan of zo. Maar als ik wel gewoon of hier ergens op een podium sta... of bij een trouwerij, whatever... Het moet wel het allerbeste zijn van wat wij er op dat moment uit kunnen halen. Dus Door bloed fanatiek. dat is het wel. Ja, want ik zou me echt kapot schamen als je dan gewoon... Ook als je gewoon niet beslagen ten ijs komt bij een repetitie of zo. Ja, kan je ook gewoon niet maken voor je medemuzikanten, zo weet je wel. En dan af en toe doe je dan wel eens dezelfde fout. Maar oké. Ja. Some joy, memories are made of this. Don't forget a small moonbeam. Fold it lightly with a dream. De broer van Jednjem. Jawel, de broer van Ellie Mae. Joetmin Gast. Mooi nummer. Memories. Are made of this. Precies. Ja, John. Ja. John, die broer. Ja. Meer beskieren, maar echt wel fanatiek. We begreep ik een Precies. beetje hoe die worden. Ja. En een echte muziekliefhebber. Ja, echt. Ja, wij zijn echt met z'n tweeën, zeg maar, in de jeugd... speelde ik gewoon altijd eigenlijk met hem. Laat ik het zo zeggen. En eigenlijk is het daarna pas dat ik weer veel meer met Karin op pad ben geweest. Dus dat is wel, dat is natuurlijk tof. Beter kan je niet krijgen, hè? Het is altijd dikke mik. Dus, Als het door die smaak haast, welke hoek zit dan? Want we kennen die als jazzjongeres. ja. Ongetwijfeld is dat ik mooi vind, maar Horst het zo lang net vol, denk ik. Maar Nou ja, weet je, ik moet je wel zeggen, ik zet het dan thuis weer bijna nooit op. Als je mijn playlist ziet, dat is echt houtje touwtje. Maar wel echt... van alles wat? Nou, Beyoncé, dat is wel mijn all-time favorite. Maar het zijn wel vaak zangeressen. En het is van alles en nog wat. En het is ook heel vaak, dan krijg ik zo'n... via YouTube, weet je wel, dan maken zij een lijstje van... dit zul jij vast leuk vinden. En dan komen er inderdaad ook van dat ik denk... jezus, wat is dit weer fantastisch. Waar komt dit nou weer vandaan? Of hoe, zo weet je wel. Maar het is niet een playlist van... ja, jazz, ik zet het eigenlijk dan ook weer net nooit op. Het komt er wel dan op, maar het is een playlist van... Robert Long tot Status Quo tot Beyoncé. Nou, dat is echt heel apart. Dan nog even door die jazz, want de jongste het wel.
vereerst dat een speciale techniek? Of juist net? Of was het nou een popnummer, zoals het is bij Skeffer wat meer rock jongen? Ja, joh. Of de pakt in jazz stukken? Is dat enorm verschil in qua technische benadering? Ja, want je zegt heel veel qua jazz. Het is natuurlijk wel zo. Eigenlijk nu bij de big band doen we dat nagenoeg. Sommige nummers, oké, die zijn wel echt jazzy. En dat vergt inderdaad misschien wel afhankelijk van het nummer. Hè. Is het een knalnummer of is het gewoon echt zo'n easy listening-achtig? En bij het combo wat wij dan vroeger hadden. Ik weet wel dat Joop ook in het begin zei. En ik kreeg dan bijvoorbeeld een nummer van Linda Ronstadt. Een of ander oudje. Die neemt trouwens al in de covers met Joop. Ja, nagenoeg. We hebben 1 of 2... zeg maar, Joop had dan een bewerking van een nummer. Hè. Dat was dan zelf gemaakt, zeg maar. Maar de rest was eigenlijk allemaal cover. Maar in het begin, ik had gewoon... Oké, ik zong dan gelukkig niet vals. Maar ik deed gewoon verder helemaal geen... improviseren of zo, dat kon ik gewoon helemaal niet. Durfde ik gewoon helemaal niet. Hè? Dan dacht je ervan, ik hoor dit en dat in mijn hoofd, maar ik zing toch maar veilig. En dat heeft hij er dus op een gegeven moment wel uit weten te halen. Zo van, dat ook aldoende leert men. Hoe deed hij dat? Ja, maar gewoon zaterdagochtends repeteerden wij dan altijd bij hem thuis. Maar stil lezen en nog een keer weer? Nee, gewoon met z'n tweeën bij hem thuis. Dan gingen we altijd naar Goutum toe. Maar weer met strakke hand of meer? Nee. Het was ook nooit zo van... Nee, het was eerder dat hij al zei van, leuk, ja. En dan dacht ik, dat is dus wel leuk. Dan ga ik ook dat en dat nog even doen. Zo, weet je wel. Wat zoest het zinken? De stress, de druk? Of best wel juist een Nee, ik hou er wel van, hoor. Ik hou er wel van dat men, zeg maar, ook echt erop hameren van... het is die stem, of het is die stem, of het is... En Michiel Hogeboezem, die kan dat ook als de beste. Als we dan ergens zoeken van... ik zoek daar nog wat bij of wat dan ook. Ja, die kan je precies zeggen welke het is. En dan wil ik hem ook hebben en dan wil ik het ook weten. Dan heb ik dus liever dat iemand het tegen mij zegt... dan dat ik heel veel vind je wel. Maar als de kennis er dan niet daar is... dan zoek ik hem graag bij een ander, hoor. Ja, no problem. Waar zit in bereik qua stem? Nou, ik denk nu minder. Minder als voorheen. Ik denk een 2,5 octaaf of zo. Of misschien dat ik vroeger 3 had en nu 2,5. Is het merken dat het wat minder wordt, of niet? Ja, maar dat komt ook... Weet je, eigenlijk zing ik nu, these days... wel precies zoals ik het eigenlijk ook altijd heb willen hebben. Laat ik het zo zeggen. Of gehad... hoe zeg je dat? Nou, had willen hebben. Ik werk dan 32 uur... Je repeteert voor de big band, je repeteert wel voor Skeffer. En dan komt er weer een project. En dan ga je daar weer volle bak op. En dan is dat weer klaar. En dan heb je weer even niks. Een paar maanden. En dan komt er weer wat. Eigenlijk is dat wel... Maar eigenlijk zing je dan dus wel te weinig. Hè? Dus eigenlijk wat ik dan vroeger deed van... als je elk weekend weg kon... en je stond de woensdags te repeteren... en de vrijdags deed je dan nog even wat. En dan ben je constant wel bezig om die stem... op peil te houden, zo weet je wel. En nu is het echt, tijdje rust. Ik rook dan gelukkig niet meer, want dat was dan ook nog eens een ketter. Dat was natuurlijk ook helemaal niet goed. Maar eigenlijk moet je gewoon wel iets langer... Dus ik kom er wel, soort of, maar... Ik moet er weer eigenlijk gewoon dan meer aan doen. En in zo'n periode dat je gewoon heel veel doet... Ja, dan is hij gewoon weer best wel op zijn... op zijn best niet, maar goed genoeg. Ik merk want je merkt dat. Ook leeftijd toch ook misschien? Een enkel nummer is nog niet een ding, maar als je echt een full-length concertjaar maakt, mij of de big band of met Skeffer, dan wordt die stem enorm belast natuurlijk. Ja, maar dat is juist eigenlijk dan nog weer beter, hè? Dat dacht ik dus vroeger ook. Kijk, als je bij wijze van spreken 3 avonden achter elkaar moet spelen, dan dacht ik, die derde avond, dat wordt wat. En dat was de makkelijkste. Want dan op een of andere manier hou je dat dan toch op peil of wat dan ook. Ik weet ook niet precies hoe dat werkt, technisch gezien. Hast je ooit les hoor? Maar nee, wel. Ik heb op een gegeven moment mijn spreekstem wat problemen gehad. Of was ik heel vaak hees, te schor. En toen heb ik logopedie gehad. En toen leerden ze dus echt gewoon uit je buik te ademen. In plaats van hier Het zit uit de borst. Waren. Ja, dat schijn je jezelf dan toch wel weer niet goed te doen, zeg maar, uit je eigen beweging. En toen is me dat dus aangelet. En toen ging er ook wel weer wat een soort van wereld open aan... Onmogelijkheden dus. Ja, joh, maar ook aan ruimte en veel meer power ook, weet je wel. Daar haal je gewoon veel meer uit. Dus dat vond ik wel echt heel bijzonder. Maar qua les, niet. Nee. Ja, nee. Nou, dwaan had misschien wel mutten, maar ja. Ik weet het niet. Jong is blijkbaar een ervaringsvak in dat opzicht. Nou ja, qua vlieguren
En qua zoveel mogelijk doen. Doen. Maar ook vooral ook met anderen. En ook vooral ook met andere muzikanten. Dat haalt gewoon ook weer heel veel. Ja, dat is ook die wisselwerking is gewoon ook zo tof. Hè? Als je dan in zo'n band zit, weet je wel. En dan hoor je daar weer wat. Ik heb dat nu nog met de big band. Want uiteindelijk, we spelen gewoon misschien al jaren dezelfde nummers. Maar toch hoor ik dan bij elk nummer toch even... Oh ja, lekker dat. Oh ja, die trombones. Oh ja, die raffel. Weet je, dat werkt op een bepaalde manier dat je denkt van, oh lekker jongen, heerlijk. Ja, daar doe je het voor. Ja. We hebben erbij Sintje zei, ik vind Beyoncé wel te gek. Ja. Hoe lust het dan naar Sans Jongeres? Lust het er met een soort technische hier nee? Voor hoe 4 keer zij komen, Ja. hoe dat zij het? Kist iets om haar al lezen of net? Of? Nee, nee. Ja, het is gewoon zo supergoed. Wat maakt het goed? Qua haar geluid, want ik bedoel... Dat is wel het eerste wat je dan natuurlijk... het geluid van een zangeres. Maar ja, dat heb ik ook met Ariana Grande. En dat heb ik ook met heel veel zangeressen. Dat ik denk van, wat een prachtgeluid. En dan nog wat iemand ermee doet. En natuurlijk ook de nummers, hè. Want ja, als die nummers me niet aanspreken... dan kan je nog zo fantastische stem hebben. Maar dan, dan gaat dat wel weer naar de achtergrond, zeg maar. Laat ik het zo zeggen. Hij is toch wel eens live, jongen? Ja, we gaan, en 17 juni gaan we er ook weer naartoe. Weer? Komt ze hier, ja. Dus, en we hebben haar 2 keer gezien. En dat is niet normaal. Wat voor Ellie Mees zit er dan in de zaal? Hier Ja, bij de... joh, helemaal gek. Helemaal in is dan awe. gewoon een avondje uit? Of valt hij de moeder toch wel hier? Ja, echt. Ja, vreselijk. Ja, wij gaan dan ook echt met de hele family. Alle meiden van de familie, de nichten, Maar viel de ze dan daar een dochters. soort lidsvamke die naar haar held zit te zien? Of haast dat net zijn boot? Nou, nee. Ik weet je, ik zat ook te denken zo van... wie was eigenlijk vroeger mijn hero qua... Maar dat waren er gewoon wel heel veel. Echt de zangeressen die dan doen, zeg maar, wat ik bijvoorbeeld niet zou kunnen. Zo, weet je. Dus als ik dan Celine Dion qua bereik... of Mariah Carey, vooral in het begin... die whistle notes en zo... dat dacht ik ook van, nou, ja, vol bewondering. En dat heb ik met Beyoncé, is gewoon... ja, jongen, fantastisch. Ja, dat is gewoon de whole package, weet je wel. Maar ik ben laatst bij... Maar ja, dat is misschien helemaal heel wat anders... maar ik ben laatst bij de Nederlandse Beyoncé. Was bij Ellen ten Damme in de Harmonie. Nou, dat viel mij... ja, hoe zou ik dat even netjes zeggen? De bek ook van open, Nee, zeg maar. maar dat is ongelooflijk. Fantastisch. Vakvrouw, hè? Jezus. Ja, maar ook qua geluid en qua hoe ze dat allemaal doet. En hoe ze... Ja, dat was een show. Heb ik ook nog gewoon nooit gezien, zoiets. Tenminste, niet op Nederlandse... Nee, ik kreeg waanzinnig goede recensies trouwens. Nou, zei dat net altijd al wat. Nee. Maar in dit geval, Ach, leuk wordt dat het God. oorheen komt mij wat het publiek ervan Ja, vindt. joh. 4 sterren overal. En ja, we hebben een keer Ongelooflijk. de gast gewoon in Noorderwien. De Ja, joh. vakmanschap, Ja. die straalt er vanaf. Oh, waanzinnig. Ja, heel veel bewondering. Dan had je een mooie Janne dus. Nou. Werkelijk, ja hoor. Had je Jebba al live zien of net? Nee, wij zitten wel al te kijken wanneer zij qua concerttour... Ja, want toen kwam ze mij in die muziekles en daar zit Jebba bij, The Age of Worry. Noem het net van haarzelf. Nee. John Maar Mayer? het gaat even om, dit is een zangeres die is bewonderst. Nou, weet je, ik krijg wel via YouTube... krijg je dan op een gegeven moment weer zo'n... dit vind jij leuk-achtig. En er kwam er een nummer van haar voorbij. Nou, it hit me hard. Maar dat was wel zo'n fantastisch nummer van haar. En toen ging ik dus wat meer in haar verdiepen. Meer nummertjes opzoeken. En toen kwam deze inderdaad ook voorbij. Maar ze heeft gewoon heel veel moois. En ze heet dan Abby, heet ze in het echt. Of Abigail Smith volgens mij. Het is een Amerikaanse singer-songwriter. En toen hoorde ik deze, vond ik ook gewoon prachtig. En het is dan van John Mayer, het origineel. Maar zij maakt daar dan ook weer zo'n fantastische versie van. Ik heb dan zo'n stem nog nooit gehoord, weet je. Het is gewoon prachtig. Somehow you got through it. Alive in the age of worry. Smile in the age of worry. Go out in the age of worry and say worry, why should I care? The Age of Worry, prachtig nummer van Jebba. Is net van deze zangeres, maar ze viert het fantastisch uit. Vindt mijn gast van Joert, Ellie May, zangeres. We zijn er net helemaal uit als ze haar jubileum haast vieren kan.
Want ze is wat een warhoofd op het Ja. merk van Iertoon. Damn it, ja. Ik denk dat laat ik dan 58 volgend jaar, 58. En dan vanaf mijn 18e, zullen we dat doen? Als ik het allemaal nog mee mag maken. Kun je eerst optreden nog herinneren? Ja, dat was in de Mande, in Tietjerk. In Met de big Tietjerk? band. Ja, Tietjerk. 3 nummers maar liefst. Met de big band. Secret Love, Good Old Devil Called Love en nog eentje. Oh my god. Ja, dat was heel leuk. En dan die familie hè, die dan helemaal front row zit. Hè? het was er nooit zo druk geweest. Hoe zenuwachtig wie is het? Ja, wel hoor, bloed. Ja, bloednerveus. Maar ja, weet je, wel ook wel weer heel... Ja, en dat is altijd die wisselwerking. Het blijft gewoon het leukste wat er is. En helemaal als je dan van zo'n podium afkomt en denkt van... Oké, dit was best lekker, joh. Ik ben nooit zo'n... Hoe moet je dat zeggen? Dat je jezelf de hemel in prijst. Of ik kan mezelf ook nooit zo goed aanprijzen bij de een van... of kom spelen, we moeten volgende week daar en daar. Dat vergeet ik dan ook altijd op een of andere manier. Maar daar was ik ook echt... En dacht ik van, oh, gelukkig. Ja, dan smaakt het ook wel weer naar meer, hè? En dan denk ik van, oh, dat is leuk. Dit wil ik wel weer eens. Dus, Want hoe is dat mee? Want du zei al even, du hast wel mij Joop Verbeek voor televisie optreden. Ja. Dat zijn hele oren optredens dan in de Mande. Ja. En in een dorpshoes met een big band achter. Ja. Hoe vond je dat? Want er zit Ja. eigenlijk in een Ja. camera's op. Ja. En nou, ik had er Ja, dat- zelf ook wat ervaring met een hoop Ja. gedoe met kabeltjes Nou, dat. en nog een keer en nog Ja, een maar keer. bij jou is het hier wel... Hè, dat vind ik dan... Ja, maar dat... Of is het Friesland? Maar hier is het wel heel chill. In Hè? welke studio zie je het in Hilversum dan? Ja. Van welk programma? In die ene. Nou, dat was ook... Nou, we zijn toen geweest bij Bol. Bol is de naam. En er was toen ook op zaterdagmiddag was er zo'n... Ja, hoe heet dat, weet je wel? Zo'n... Avro's middagprogramma. Nou, het was echt van 4 tot 6. Dus de hele wereld die keek ook, zeg maar. God, met Ati Dijkmeester en nog een. Maar het was echt ook zo'n leuk programma met van alles en nog wat. En dus ook de jazzhangeres uit Friesland, zeg maar. En ja, ik vond dat wel heel leuk. En ik wilde ook vooral we wilden dat natuurlijk wel een keer meemaken. En het was ook met Hubert Heringa was er ook bij. Dus het was ook vreselijk lachen daar ook. We hebben echt verschrikkelijk gelachen. Ook nerveus, maar ook vreselijk gelachen. En dan kom je ook wel weer van de André Hazesen en de chefkes van Oekel tegen. Dus dat is natuurlijk heel grappig. Hè? Dat je denkt, oh wat leuk. Nou ja, wat leuk. Oh, daar zit Litouwers. Oh, daar zit hij. Maar het aan zich, zeg maar met de camera en de kruisjes en de floor managers en de mensen. Het was daar wel best wel stressy. En dat gestres, jongen, dat kon me wel zo gestolen worden. Ja, niet zo van, maar daar wil je gewoon echt extra opgefokt van. Op het moment dat je daar al binnenkomt en je zit al in de visagie, daar begint het al te... Dus het was daar allemaal net wat... Wie is in dat opzicht meer taskoger dan als mij die is, van in gevoel? Nou, ik Dat soort snap wat momenten? je bedoelt. Dat zou maar zo kunnen, ja. Want dat je dan... Zij zit merkt, een beetje- daar zit André Ja. Hazes, daar zit die. Ja. Maar meer op afstand dus. Ja, maar we hadden dan gewoon ons eigen ploegje. En we zaten gewoon met z'n allen bij elkaar en lagen gieren brullen. En wel heel leuk, hoor. Ja, nee, maar kijk, mensen die denken, hey, ik wil tropbreken, ik wil carrière Ja, meisje. joh, ja, ik zie ja, je ja. de manager Ja, van André ja. Hazes even Och, nog. ja, nou ja, ja, maak maar eens even een nee, bakje nee, kop, maar dat is dus net. Nee. Nee, maar dat was al... In aanvang was dat gewoon al niet, zeg maar... Nou ja, niet wat ik dan, zeg maar, wilde. En misschien wel mijn medemuzikanten, hè. Ik bedoel, maar ja... Hubert, die kom je overal tegen natuurlijk. Ja, maar dat is vertrouwelijk En die club uit Friesland, dat snap ik Precies. wel. Maar dat is ook een bepaalde veiligheid die is dan ziekest. Ja, nou ja, ik denk dat dat ook een beetje... misschien wel de story of my life is in die zin. Maar met mijn werk heb ik dat eigenlijk net zo. Hè. Ik heb dus 26 jaar bij het Erasmus gewerkt. Beste baan ever. Maar ik zit nu bij het MCL. En dan zit ik helemaal op mijn plek. Dan zit ik bij technisch beheer. En dan heb ik... Dat is zo'n toffe baan. Het is wel heel druk. Het is heel leuk. Maar je zit niet bij de ubertop, zeg maar. Je hoeft niet hysterisch te presteren. Ja, hoe moet je dat zeggen? Je zit gewoon lekker in die middenmoot. Wat had je in die periode wel eens aanbiedings kregen? Want leven even duidelijk, ja, best een nou ja, we fantastische konden- ja. zangeres. En, Nou, met heel lief afstand. van Ian van, nou ja, de juiste absoluut bij de Boppelaar, zeker in Friesland, Ja, wat jazzzangeressen ach, betreft. ja, Ja. nou. Nou. Nou, er is verder ook helemaal niemand, maar oké. Maar bedankt, Willem. Nee, ik mag mezelf niet zo downsizen. Het is in goede recht. Nou, vind ik heel lief, Maar je dankjewel. zus was worst. Nee, dat geeft me, maar ik kan me wel vertellen. Ja. Hij is wel een telefoontje gewoon van een groep of een andere big band. Ik boet in de provincie. Nee, ja, we konden dus, zeg maar, toen na die televisieuitzending konden we nog wel weer meer. Er waren nog wel weer meer aanbiedingen. Ja, maar dat weer meer vanuit het Het tv-land, zeg maar. Dat. Maar dat was voor mij... Het was niet echt gewoon van, dat wil ik heel graag. Weet je,
werkte toen. Ik turnde ook heel graag. Hè, mijn zus die heeft mij dus ook nog altijd les gegeven. Dat wilde ik ook heel graag goed doen. Ja, alles dan in combinatie denk ik van. En dat heb ik dan nu nog. Hè. Dan denk ik van, ik heb nu precies... Ik mag zingen. Ik zit nog steeds bij een band. Het is gewoon heel erg leuk met iedereen. Ik werk. Het is niet mijn living. Ik heb dus zeg maar... Ja, dat was dan zeg maar... niet om nou die coronatijd weer aan te halen. Maar daar heb ik dus zeg maar heel weinig last van ondervonden. Laat ik het zo zeggen. Het is dus gewoon nooit mijn daily job. Dus vreselijk voor mensen die dat wel hadden natuurlijk in die periode. Maar ik denk van, goh ja, ik heb ook gewoon wel weer echt altijd mazzel of zo. Weet je wel, denk je dan. Is wel eens het design van, toen nou. Ja. Heb eens meer ambitie. Doe er wat mee. Ja. Ja, maar ook... Ik kan me dat zou ik me voorstellen van, nou, het is wel van grappig. vrienden of familie. Ja. Toen nou, Ja. Ellie. Nee, want mijn familie die kent mij gewoon door en door. Oké. Dus die weet gewoon precies wel. Maar weet je, het streelt je natuurlijk ook. Hè? Als iemand zegt Ja, dat van, bedoel ik jongen, net verkeerd. Maar ik kan me wel het voorstellen dat streelt we je zien bij de voet hartstikke. op tafel zijn van Ellie, toen Ja. nou, als het worst. Ja. Je vol of verder komen. Ja, dan vind ik echt heel... Dan ben ik altijd heel erg... dan denk ik, wat lief, dankjewel. Ja, maar nee, dank Maar je. jongens, ik kan hier ook... Als ik hier zeg maar op het Zeiland sta... Of gewoon in een kroeg... Dan kennen de mensen ook komen. En dan kom ik aan mijn gerak, zeg maar. Ja, dat klinkt ook wat slecht. Maar dan heb ik mijn... Ja. pretje. En die mensen in die zaal ook. En er hoeft niet een camera voor te staan. Ik denk, met terugwerkende kracht kan ik het me nog niet voorstellen dat je dat dan, ja, als je living, of als je werken hebt, weet je wel. Dan denk ik van ja, dat zou ik dus nu nog steeds elke donderdag, vrijdag, zaterdag misschien wel moeten spelen of zo. Nou ja, of dan is misschien multimiljonair. Dan Oh ja, nou, dat zou dan villa nog... onder het Ja, water, ja. naast de Riemer van der Velde. Ergens in de, Ja, inderdaad. Ja, maar zelf als ik dat dan zou zijn. Stel als ik zou nu multimiljonair zijn, zou ik nog steeds wel gewoon willen werken. Ik vind het gewoon hartstikke leuk. Ik heb de beste collega's, ik heb het leukste werk daar in het MCL. Dus ja, stom is dat. Waar kwam trouwens die namen wij mee? Nee, dit is echt gekregen van de ouders. Dat is echt in de It's originele... the real deal. Ja, kreeg. Ja, want dat is inderdaad zo. Dat dachten ze in het begin ook nog wel van... Ellie Mae, dat is de artiestennaam. Of, nee, het is wel echt Ellie Mae. Hoe kwamen ze erbij? Nou, Wist dat? want volgens mij, mijn broer komt volgens mij John van... Nou, even niet van John Wayne, maar ik weet het niet. Maar ze zagen toch waarschijnlijk wel heel veel series vroeger. En Ellie Mae kwam uit de Beverly Hillbillies. Dat was zo'n serie. Nou, ze vond Ellie Mae zo'n mooie naam. Qua looks klopt het helemaal niet. Want die vrouw die had hoogblond haar en zulke... Die dingen. Ja, ik had zo, maar dan kan je niet googlen natuurlijk. En Maar daar komt het vandaan. Confronteerd met die Ja. Amerikaanse naamgenoot. Ja, moet ik het zo grappig. stellen. Ja, heel leuk. Ja. Dus maar het was dus wel gewoon mijn echte naam, zeg maar. Dus nee, geen artiestennaam. Bloedfanatiek, Ja. maar zeer beskieden. En toen vies het wel prima zo dus. Ja. Maar ik het zo een beetje samenvatten. Ja, zondagskind. En hoop je dat die stem het voor jou hoort? Ja, dat hoop ik ook, ja. Want ik weet nog dat ik dan 20 was. Is er wat Dan dacht ik dat van... die deze ouder was Nou, en dat er toch een graag moment... zelfs. En misschien, Ja. wel, zie je, ik kan meestal op hun 80ste nog fantastisch jong die idee. Ja, Dat ja, was nog wel even, maar er komt een moment dat het... Nee, nou, dan moet je kappen. Nee, dus qua ouder worden heb ik helemaal geen moeite mee whatsoever. Mag maar blij wezen dat we er zijn, hè. We zien allemaal om ons heen mensen omvallen. Dus nee, dat maakt me helemaal niet uit. En inderdaad, zolang het nog wat klinkt... en zolang ik denk van, nou, het ziet er nog een beetje... Kijk, daar heb ik natuurlijk mazzel mee met die big band, hè. Dat is nog een beetje age appropriate, laat ik het zo zeggen. Ik heb met Karen natuurlijk jaren hebben wij in zo'n Total Loss band gezeten. Dat was ook fantastisch. Maar ja, op een gegeven moment dan voel je je ook een beetje... Dat je, I'm so excited. Dat je dan nog, als zo'n oude truc... En dan denk je van, nou, dat moet misschien even wat anders. Is het ooit van de rock'n'roll west? Nou, en te lang trosset en te volle drankjes en weet ik veel. Nou, de derde helft is altijd het leukst. Ja. Ja, nee, niet het leukst, maar die mag er ook zijn, hoor. Ja, weet je, maar ik weet dan dat ik gewoon weer een paar dagen moet herstellen. En dan zijn we er wel weer, zo weet je wel. Maar ik zou het nooit voor de tijd doen. Geen rock'n'roll voor de tijd. Het is altijd gewoon op tijd naar bed. Ik doe wel echt gewoon mijn best om er zeg maar nog wat van te brouwen. Dus ja, en zolang dat nog gaat, ja joh. Dus bij die big band dan kan dat misschien nog wel een tijdje doorgaan. En zolang het nog aan te horen is en ja, en dan zien we wel wat er verder nog komt. Bluesjongen. Ja. Was een fantastische stem. Dank We draaien je nog wel, hier een plaats. Les Paul en Mary Ford. Ja. Ja, het is een beetje terugkijken. Ja, dat is het. Nostalgie. Als ik dit hoor, dan zit ik echt in de Wilgenstraat. En dat is echt... Dat hadden wij dan ook heel veel thuis op staan. En ik denk ook altijd aan Kas de Groot.
Hè, met wat is dit, zo'n gitaarsolo in. Denk ik, oh ja, dit is kerst. Ja, dus het is echt... Ik denk heel erg aan die periode van vroeger. Welke periode? De buurt, zei ze leven? Ja. Want later is dat bekend stien als een moeilijke buurt, een ingewikkelde buurt. Ja. Van jou, wie dat toen ook al zag? Nou, vast wel. Maar weet je, dat Is het ervaar je dat dan wel, hè? helemaal niet. Hè? Nee. Dus wij hadden gewoon echt een tof volksbuurtje. Ik bedoel, wij hadden ja, alle soorten en smaken, zeg maar, links en rechts. We hadden daar Saduki aan die kant wonen, Amina en Abdul aan de andere kant. De kinderen, die kenden wij allemaal. Als daar een kindje geboren werd, dan hadden ze 3 dagen feest en dan konden wij daar couscous komen eten. Ik bedoel, het was echt een tof buurtje. Maar ook gewoon onze kapster, die woonde daar ook, zeg maar. Die is echt nog tot het laatst aan toe onze kapster geweest. Laat ik het zo, of tenminste van mijn moeder, zeg maar. Dus die contacten die zijn daar ook altijd. Ja, als ik ze nu nog tegenkom, dan... ik zie ze te weinig natuurlijk. Maar ja, dat was echt een hele toffe jeugd. Maar het was wel ook... Ze zaten er ook wel, hoor. Je hoorde af en toe 's nachts ook wel eens pief, paf, poeven door de straat heen. Maar ja... Toch een beetje rock'n'roll. Ja, toch? Ja. Les Paul en Mary Ford. Toevallig dit nummer, Bye Bye Blues? Of had er nog een speciaal verhaal bij? Nee, dat is dit. Nee, Les Paul en Mary Ford stond veel op. Anita Kersingers. En deze ook. En die zit een mooie gitaarsolo in. Dank u wel. Bye bye blues, bye bye blues. Don't cry, don't sigh. The sun is shining, no more pining. Just read to